De eerste poster wordt van een man opplakt door burgemeester Harry Oosterman van Instelling Werf. De moord op Marijke Heiltjes, nog zowat een Mannelien, had voor een soort onrust zwaardig in Jester worden. En daarom wil Oosterman graag meewerken aan de publieksactie. De schrik wie natuurlijk in de eerste dagen heel erg groot, vooral in het gebied waar het gebeurde. Ik denk dat de meesten nou wat kalmer worden binnen, maar men hoopt het nog vanzelf natuurlijk dat er heel snel oplossing voor deze zaak komt. De politie wil meer informatie over de laatste dag voor haar deer, die is 11 september. Daarom wordt nog voor het eerst een foto naar buiten gebracht van het zand, zegt het keerige slachtoffer en ik van haar auto. De posters hingen plakken dat een protte meisje komen. Ik vind het een hele goede zaak. Ik denk dat die heel erg gaat opvallen, dat mensen hem gaan lezen en heel erg beseffen wat er is gebeurd en misschien de politie kunnen helpen. Het is heel goed dat ze dat doen. Ze hebben ook DNA gevonden, geloof ik, als ik het goed gelezen heb. Ik denk dat je dat maar net zo moet doen als bij Marianne Vaterstra. En heel gauw de gemeenschap oproepen. Waarom is het zo belangrijk dat je hem weet wat Marijke Heiltjes op haar laatste dag dien had? Dat is voor ons belangrijk omdat we nog net weten, hier is ik visite. Is ze ergens heen geweest? Had ze boodschap dienen in de winkel? Ziet ze alleen in de auto of ziet een oor in de auto? Dat zijn vragen, daar hebben we nog geen antwoord op. De politie werkt op de stuit met 24 mensen aan de zaak. Het programma Opsporing Verzocht had een omdenking van de moord op Marijke Heiltjes.